Ik ben Leon van Bakel en mijn leven is helemaal veranderd de afgelopen 5 maanden. Ik ging vanaf 6 uur per dag gamen, nou soms wel eens 6 uur per dag naar de sportschool. Wacht, echt? Ja, oprecht. Ik ben eens een keer 2 keer per dag naar de sportschool toegefietst en heen en weer. Hoe lang ik al sport? Volgens mij ongeveer een half jaar. Hiervoor deed ik wel waterpolo, maar actief voelde ik me nooit. Ja, mijn originele motivatie is eigenlijk, ik voelde me gewoon nog lekker van mijn vel. Het ging uit met mijn vriendin en ja, ik wou me echt gewoon beter voelen en fitter. Vooral dat ik weer mee kon met de mensen en dat ik gewoon weer kon sporten, ook met plezier. Ik ben van 100 kilo naar 80 kilo ben gegaan. Ik had hiervoor een bodyfat percentage van 40% en dat is nu naar 19% is het maar gegaan. Daar ben ik gewoon heel erg trots op. Ja, eigenlijk heb ik ook gewoon een dopamine detox gedaan en het heeft me gewoon veel blijer gemaakt en veel meer gefocust vooral op mijn doel. Ja, je hebt natuurlijk de uren erin gestopt en in de eerste helft hadden we ons gewoon heel erg, maar in de tweede helft kwamen we echt terug naar de comeback. In een gezonde lichaam, ja. Ik voel me gewoon een stuk socialer ook, dat ik veel meer met mensen gewoon kan meedoen en zo. Ik liep altijd gewoon een beetje achter, ik was niet zo heel erg bewegelijk, ik bleef vaak thuis, gewoon puur omdat ik gewoon niet het lichaam ervoor had. Zeg maar, mijn fysiek is erg veranderd vergeleken en ook mijn mentaliteit. Eigenlijk, ik vind het erg bij elkaar passen. Ja, waar begon het eigenlijk allemaal? Ja, gewoon niet meer uit kon sporten, maar gewoon elke dag. Gewoon discipline, motivatie, vooral dus met schema's werken, dat hielp heel erg. Gewoon kijken wat je elke dag ging doen en gewoon elke dag gaan. Ook al voel je het niet zo, dan moet je juist gaan. Want zo bouw je ritme en discipline op. Ik begon steeds meer te leren over de spiergroepen die eigenlijk waren, zoals chest, tricep, bicep, rug, benen. Mijn persoonlijke favoriet is gewoon chest day, daar ben ik gewoon persoonlijk heel erg goed in. Maar het is gewoon belangrijk dat je elke spiergroep gewoon traint. Vooral benen niet vergeten, want het is heel erg goed voor je. Je moet ervoor zorgen dat je lichaam in verhouding blijft. Maar we doen nooit alleen buikspieren en cardio. Dan ben je een crossfitter. Met sporten alleen komen we natuurlijk niet. Voeding hoort er ook bij. Je moet gewoon goed opletten wat je inneemt en wat er allemaal in zit. Er wordt heel veel proteïne nodig en eiwitten. Eiwitten en proteïne zijn eigenlijk hetzelfde. Het zit vooral in vlees, er zit in creatine en eigenlijk ook allemaal andere voedingsstoffen. Daarom moet je goed opletten wat je eet. Als je namelijk te veel eet, dan kom je heel erg aan. Maar als je te weinig eet, ben je ook niet goed bij, want dan ben je meer spier weg aan het halen. Naast sporten en eten zorg ik gewoon goed voor mijn mentale gezondheid, ook op andere manieren. Ik douche bijvoorbeeld alleen nog maar koud. Ja kijk, weet je, ik rook niet, ik drink niet, ik ben niet meer te bereiken op Instagram, Snapchat nog nooit van gehoord, LinkedIn alleen nog maar en WhatsApp. Daar kunnen mijn vrienden gewoon mij op bereiken en dat is eigenlijk de enige manier hoe ik mijn dagelijks leven doorkom. Ja, eigenlijk probeer ik zoveel mogelijk afleidingen te vermijden. Dus het is sporten, eten en geen afleidingen. Sporten, eten en geen afleidingen, ja. Eigenlijk zijn het gewoon hele simpele dingen. Je moet eigenlijk gewoon vol blijven houden. Niet na 1 keer of 2 keer denken van ik ben er. Nee, je moet gewoon meerdere maanden gewoon gaan. Dan ga je verschil zien. Sporten, eten en geen afleidingen. En dat 6 maanden achter elkaar. Maar hoort een goed slaapschema er dan niet ook bij? Ja, daar werken we nog aan. Het hoeft natuurlijk niet allemaal perfect te gaan. Het gaat er gewoon om dat je het gewoon volhoudt. Mijn originele motivatie is eigenlijk al lang niet meer van toepassing. Ik ben al lang over mijn ex heen, maar toch blijf ik mijn ritme en mijn discipline toch vol blijven houden. Om me goed te voelen en mentaal ook gewoon lekker te voelen.
Ja, ik heb het al de uren heb ik het gemaakt gevonden. Ik voel me gewoon een stuk zelfverzekerder, maar ook gewoon sportiever, socialer. Het is gewoon heel veel voordelen dat ik erbij heb gehaald, waardoor ik gewoon heel anders in het leven eigenlijk gewoon sta. En daar ben ik gewoon al die uren gewoon heel erg dankbaar voor. Is er nog iets wat je mensen wil meegeven? Ja, eigenlijk wel. Het is gewoon iets heel simpels. Als ik naar mezelf terugkijk van een half jaar geleden, kan ik maar één ding bedenken. Als ik het kan, kan jij het ook.